even het knopje naar boven. Ja, dank je. Ja, dames en heren, dus zullen wel denken, wat maken ze er een rotzooitje van dat volk uit Zwolle? Nou, dat komt... Teun, wil je even van de draad af, hè? Dat komt, zij waren bij ons en we hebben dus, begin september hebben wij altijd het Rombonbon Festival. En toen kwamen de mannen en vrouwen van Rob Ritmo, die kwamen binnen. En die begonnen wat uit te delen en daar zaten dus ook de nodige confetti's in. Dat was anders niet zo erg. Maar wij hebben in ons contract staan dat we zelf op moeten ruimen en schoon moeten maken. Nou, er zijn hier carnavalsvierders, heb ik begrepen. En die carnavalsvierders, die weten allemaal wat confetti is. Nou, ik kan je eerlijk vertellen dat ik heb wel eens in september nog confetti gevonden van vorige carnaval. Goed, beste mensen. Ritmo, van harte gefeliciteerd. Allereerst met jullie 10-jarig bestaan. Tweedens, met de presentatie van jullie CD. Ja, ik sta hier lekker achter. Ja, maar goed, ik ben hier. De anderen hadden mij al gezien. Maar het gaat om jullie en het gaat om jullie CD. Het is ons een hele grote eer dat wij de presentatie van jullie CD mochten verzorgen. Ik hoop dat jullie er erg veel plezier van hebben. En Osama, die zal nu aan een van jullie de eerste CD overhandigen. Even een foto van mensen.